LGOG en SRCL presenteren Limburgs Verleden. Frank Bokern, welkom bij onze podcast. Heel toepasselijk, we zitten hier in het Jekerkwartier. Jazeker. En we gaan het hebben over jouw nieuwe boek. Maar eigenlijk ook over de methode daarachter en de aanpak, de verschillende soorten van mensen die je hebt geïnterviewd. En vooral kijken naar die oral history aanpak, want dat is iets dat mij heel erg interesseert. Goed zo. Misschien heel kort voor de mensen die jou niet kennen, die zullen ook nog wel bestaan. Wie ben jij en wat doe jij? Ik ben Frank Bokern, ik ben van oorsprong journalist. Dat ben ik 35 jaar lang geweest. School voor journalistiek gedaan. Ik kom oorspronkelijk uit Maastricht. Tot mijn 23e hier gewoond. Toen naar de school voor journalistiek in Utrecht. En daarna nooit meer teruggekomen. Maar ik had wel een onderwerp toen opgedaan in die laatste jaren. Dat ik nog met een half been in Maastricht woonde. Werkte ik ook al voor de Haagse Post. En toen las ik de Limburg heel goed. En daar heb ik heel veel ideeën uit opgedaan. Ook concreet voor artikelen in de Haagse Post. Daar heb ik ook mee gedebuteerd toen. Maar ook over de woonschool de Ravelijn. Die dreigde gesloten te worden in 1982. En ik wist al van die historie van het Stokstraatkwartier. Ik was al verbaasd dat er krotbewoners hadden gewoond in die schitterende straat. Want ik ken hem alleen maar gerestaureerd. Dat had al mijn fascinatie. En toen hoorde ik dat tweede hoofdstuk eigenlijk, wat daar nog bij hoorde. En toen dacht ik, dit is een boek of een documentaire. Ik wist nog niet precies wat ik wilde gaan doen. En dat heb ik met me meegenomen. Ik wist ook dat het toen te vroeg was om daar iets mee te gaan doen. Omdat het heel actueel was van, nu wordt de Ravelijn ontruimd, moeten we weer gedwongen verhuizen. En ik dacht, nee, dat is heel erg voor die mensen. Maar dat is maar een incident in die hele grote geschiedenis. En ik denk dat die hele grote geschiedenis heel interessant is. Dus dat heb ik laten liggen tot ik groot was en tot ik daar de tijd voor kon vinden. Ik ben vervroegd met pensioen gegaan, 6 jaar geleden. En toen was daar de ruimte om dit te gaan doen. Ja, de ruimte voor een historische blik, maar die had je eerder al voor een stuk beoefend door die familiegeschiedenis eigenlijk eerst uit te pluizen. Ja, ik ben gedebuteerd met Hoed en Pet en Damescorsetten. Dat is mijn debuut. En daar ben ik eigenlijk over gestruikeld. Ik wist altijd dat ik boeken wilde gaan schrijven, later als ik groot was. En ik heb er ook altijd voor gewerkt en gespaard en geld voor opzij gezet, zodat ik vervroegd met pensioen kon. Want ik dacht van 67, dat vind ik een beetje laat om dan te beginnen. Maar toen struikelde ik over bij een familiegeschiedenis. Ik was op een feestje, er was een hele oude tante en die had niet 1 potje achterover geslagen, maar 2 potjes. En daar kon ze niet tegen. En die begon opeens allerlei verhalen te vertellen over haar jeugd. En zij was een zus van mijn vader, hele oude zus. Ik geloof dat ze al 94 was. Mijn vader was al 10 jaar overleden. En zij kwam opeens met verhalen waar mijn zus, mijn broer en ik nog nooit van gehoord hadden. En dat ben ik toen gaan uitzoeken. Ik dacht, ik ben journalist, ik kan dat. Dus ik ben dat nog tijdens mijn werk. Ik had mijn bedrijfje nog, mijn eenmanszaak als tekstschrijver. En ik ben dat gaan uitzoeken. Dat heb ik tussendoor gedaan. Dus dat was nog wel een gedoe. Maar dat is toch heel goed gelukt. En daar zei Van Oorschot. Ik kende Van Oorschot helemaal niet. Ik kende helemaal niemand in de uitgeverswereld. Die zei daar meteen ja op. Die waren meteen verliefd op mijn schrijfstijl. Dat is wel heel erg leuk. Dus zo ben je eigenlijk een beetje erin gerold om die mondelinge geschiedenis, hè? In dit geval een tante die een verhaal begint af te steken. Ja. Opeens gaat er een licht branden van, ik ben journalist, ik kan ermee omgaan als mensen ergens over praten. Ja. Ik kan dit in boekvorm gieten. En het nieuwe boek dat je nu uit hebt over het Jekerkwartier gaat heel ruim in op het belang van die mondelinge geschiedenis. Ja, dat is ook wel heel erg grappig. Ik heb een redelijk dubieuze recensie gekregen van Ad Knotter in Publications over Krapul. Hij met de linkerhand geeft hij me af en toe een aai op mijn bol en met zijn rechterhand geeft hij me een draai om mijn oren. En daar met enig dédain schrijft hij dat ik geen wetenschapper ben, maar een journalist. Tenminste, dat haal je er een beetje uit. En dat ik me maar beter had kunnen beperken tot die geschiedenis van het Stokstraatkwartier en dan die oral history, dus eigenlijk de hoofdstukken na de oorlog. Want daarvoor zou mijn boek helemaal niet over het Stokstraatkwartier gaan. Ja, ik denk dat meneer Knotter dan toch een beetje poep in de ogen heeft gehad. Want het hele boek gaat over het Stokstraatkwartier. Maar goed, ik heb hem nu op zijn wenken bediend, want het Jekerkwartier is alleen maar oral history en alleen maar van na de oorlog. Dus meneer Knotter kan tevreden zijn. Met deze dus een kleine repliek. Misschien hadden we Ad Knotter wel moeten uitnodigen. Is voormalig directeur natuurlijk van het instituut waar ik voor werk. Was nog een interessante discussie geweest waarschijnlijk. Wat interessant is aan dit soort van aanpak, alleszins de manier waarop dat ik naar oral history kijk,
en dat doe ik dan deels als academicus ook, is je kan daarmee verhalen blootleggen die niet standaard alleszins in de geschreven bronnen voorkomen. Omdat die geschreven bronnen vaak opgesteld worden door overheidsinstanties, bedrijven, maatschappelijke organisaties. Maar die kern van persoonlijke verhalen, die zit daar meestal niet in. Die zit daar meestal niet in. En dat viel me al op bij het Stokstraatkwartier. Er zijn veel scripties geschreven, dissertaties geschreven over het Stokstraatkwartier. Er zijn veel meer mensen geweest die fascinatie hebben gehad van hoe kan dat zo'n patriciërsbuurt is verkrot. En al die onderzoeken ontberen de getuigenissen van de mensen die er gewoond hebben. Terwijl dat zijn vaak scripties die in de jaren 80 zijn geschreven. Ja, ik ben jaloers, want toen waren er natuurlijk nog veel meer mensen in leven. Er was de vorige generatie nog in leven. Ja. En die hebben ze gewoon genegeerd. En ik begrijp dat absoluut niet. Ik had er vorige week nog een discussie over met Caspar Silkes. Die wilde eigenlijk promoveren, na zijn pensioen, promoveren op de geschiedenis van de Sphinx in de 20e eeuw. Daar heeft hij van afgezien, heeft er een publieksboek van gemaakt. Dat verschijnt volgend jaar, in februari. En we hadden even een heel genoeglijk gesprek, want dat ging ook wel een beetje over die knotten, maar ook überhaupt over Maastrichtse historici die mijn boek negeren, vreemd genoeg. Maar toen zei hij van ja, weet je wat het ook is? Ik ben zo blij dat ik journalist ben, want wij durven gewoon op die mensen af te stappen. Wij stappen soms zelfs als eerste op die mensen af om te vragen wat het verhaal is. En daarna gaan we de diepte in en zo komen wij tot de mooie verhalen. En wetenschappers doen dat niet, die durven dat niet. Al die scriptieschrijvers, bij veel van die scriptieschrijvers stond achterin van ja, we hadden eigenlijk ook wel mensen willen interviewen, maar dat was dan te ingewikkeld, de brug stond open, weet ik veel wat allemaal. En dan hebben ze het maar niet gedaan. En dan denk ik, ja, maar dan ben je dus niet compleet. Want dat maakt het verhaal compleet. En ik zou je nog sterker vertellen, waar ik nu achter kom bij het JK-kwartier, dat het best moeilijk is om geschreven bronnen te vinden. Want geschreven bronnen zijn dan bijvoorbeeld al die reeksen van voorlopige bestemmingsplannen die er gemaakt zijn in de jaren 70 voor het JK-kwartier. Ja, dat is niet het leukste proza om te lezen. Daar heb je niet echt heel veel aan. Dus je moet het vaak, bij recente geschiedenis, moet je het juist wel gaan halen bij de mensen. En ik vind het ook absurd, nogmaals, als er mensen nog leven, dus levende geschiedenis, als er nog mensen leven die erover kunnen vertellen, mag je ze niet negeren. En dat is ook waarom Krapule zo ongelooflijk gewaardeerd wordt door die mensen in de buitenwijken, waar de krottenbewoners terecht zijn gekomen, omdat ik ze eindelijk heb gehoord, eindelijk heb gezien. Dat is nooit eerder in hun leven gebeurd. En daarom is het boek ook, want het boek is gaan vliegen in die buitenwijken. De eerste druk was binnen 4 weken uitverkocht, 2000 exemplaren. Die zijn vooral verkocht in die buitenwijken. Ja. Dus ik ben ze ook eeuwig dankbaar. Maar zij zijn mij dus ook eeuwig dankbaar. Want ik heb ze eindelijk gezien en gehoord. Ja, je ziet wel dat er begint meer en meer interesse te komen. Hè? Voor mondelinge geschiedenis. Sondra Ceramiek is bezig met Grummer, om dat aan te vullen eigenlijk met de verhalen van de mensen die op die foto's voorkomen. En ik weet niet of je bekend bent bij het onderzoeksproject bij de Open Universiteit nu, Kinderen van de Mijnkolonie, als ik me niet vergis. Ja, ik denk dat hele belangrijke stappen zijn om te zetten, juist naar de mensen toe gaan. En eigenlijk bij die mijngeschiedenis, die geschiedenis van de steenkolenmijnen, zijn we al een heel klein beetje te laat, want ze richten zich daar vooral op de kinderen van. Ja. Eigenlijk had hij die eerste generatie ook willen vangen en al helemaal de gastarbeiders om eens te horen. Hoe hebben jullie dat ervaren? Wat was jullie ervaring op het moment dat jullie hier binnenkwamen? Hoe vonden jullie de behandeling? Want er is natuurlijk een verschil. Ik denk dat we die kanttekening altijd moeten plaatsen bij mondelinge geschiedenis. Er is een verschil tussen dingen die feitelijk gebeuren en de manier waarop dat mensen percipiëren. Zeker. Dat wil niet zeggen dat wat mensen aanvoelen, wat ze meemaken, dat het niet echt is. Maar er zit altijd een soort van spanningsveld tussen hoe bijvoorbeeld de overheid ziet dat een bepaalde maatregel wordt ingevoerd en welk effect dat het heeft op de mensen en welk effect dat ze voelen, welk effect dat ze denken dat het op hen heeft. Ja, en ik heb ook in de verantwoording een soort disclaimer opgenomen bij JK-kwartier. Heb ik gezegd van ja, ik heb 30 mensen geïnterviewd en pakweg 20 achtergrondgesprekken gevoerd. Als ik 30 andere mensen had gesproken, dan waren het heel andere anekdotes geweest. Ja. Maar ik ben ervan overtuigd dat ik het grote verhaal te pakken heb gekregen. En dat het grote verhaal dan precies hetzelfde zou zijn geweest. Maar dat kun je op een hele andere manier inkleuren. Ik moet ook wel een beetje lachen om de reacties die ik nu al krijg op Facebook.
dat mensen zeggen van... Ja, maar die vrouwen op die foto's, dat zijn helemaal geen nozems. Dan van, ik zal een brief schrijven aan het RACL, want daar staat het ook zo. Maar dan krijg je dus dat verhalen. En nee, maar ik was er zelf bij. En jij hebt het alleen maar van horen zeggen, van iemand die het van horen zeggen heeft. En dus ik denk ook dat dit boek een ontzettend staartje gaat krijgen. Dat ik nog lang niet klaar ben met J.K. Ja. Dat is een van de vragen die ik op voorhand had verzonnen. Hè. Dit is nu het tweede boek over Maastricht. Is het hiermee gedaan? Is dit het laatste wat je nog gaat schrijven over Maastricht? Ja, dat vind ik een moeilijke vraag. Ik moet eerlijk zeggen dat ik eigenlijk helemaal niet van plan was om nog een tweede boek ooit te schrijven. Ik dacht ook dat dat niet in mijn macht lag, omdat ik hier al zo lang weg ben, al 42 jaar weg ben. En dit onderwerp, Krapul, had ik meegenomen uit die tijd nog. Dus dit boek is ook begonnen met restmateriaal uit Krapul. Maar ik kreeg via Facebook zo ongelooflijk veel reacties. Gewoon op stukjes die ik dan schreef over Krapul. Want ik putte dan uit de oerversie van Krapul. Want daar stond veel meer in. En ja, veel meer details en veel meer achtergronden. En daar reageerden mensen op. En dat bracht zoveel teweeg dat bijna organisch ontstond dit boek. Dus het is heel goed mogelijk. En ja, ik wil niet te veel uit de school klappen. Maar ik ben nog bezig, stiekem op de achtergrond. Ik heb het voordeel... Een van die wetenschappers die onderzoek heeft gedaan naar stokstrategi in de jaren 80... die heeft zich bij mij gemeld, die heb ik leren kennen. Ontzettend aardige vrouw, Ines Schönholm. En zij is met pensioen en zij is afgekeurd voor zelfs vrijwilligerswerk. En ze zei tegen mij, Frank, ik mis werk, maar ik mis vooral de research en de archieven. Dat graven in de archieven. Ja. Mag ik jou alsjeblieft helpen? Dus dat krijg je dan... Als je eenmaal een beetje een succesvol boek hebt, krijg je dat zomaar in de schoot geworpen. Dus daar heb ik natuurlijk zeker geen nee tegen gezegd. Ja. Dus zij is nu al bezig met een pilot bij een archief om wat materiaal wat ik heb gevonden van het Bosstraatkwartier, om dat te gaan uitzoeken. Ik wil er niet te veel over zeggen. En ik weet ook helemaal niet of het materiaal goed genoeg is om daar een boek van te schrijven. Ja. Maar het is fantastisch, uniek materiaal. En ik hoop van harte dat dat wel zo is. En dan komt er op termijn misschien nog wel een boek over bosstrategie. Maar eerst moet mijn boek Oude Hippies uitkomen, want dat is ook al lang klaar. En ik zit te popelen om dat op de markt te brengen. Ja, ik hoop dat er iets komt over de Bosstraat, want dat is de locatie waar dat het Sociaal Historisch Centrum vroeger lag. Dus dan hebben we weer een link. Okay. Dus dan hebben we weer een link. Goed, zo mag ik weer komen. Het is gedroomd. Het is een gedroomde kans natuurlijk om een onderzoeker te krijgen die voor u de archieven induikt. Hè. Dat is vaak de bottleneck. Zeker voor mensen die er professioneel mee bezig zijn. Die hebben zodanig veel andere dingen te doen, dat ze er niet meer toe geraken om in de archieven te komen. Erger nog, in veel opleidingen. Ik wil een beetje opletten wat ik zeg, ik wil niet veralgemeniseren, maar in veel opleidingen in geschiedenis duwen ze de studenten niet noodzakelijk naar die archieven toe, terwijl er toch een hele schat aan informatie te krijgen is. Ik denk, het geluk dat we nu hebben is, ook door allerlei digitale evoluties en soms zelfs revoluties, die mondelinge geschiedenissen kunnen we nu op een behapbare manier enerzijds opnemen en ook bewaren. Als je dit vroeger had moeten doen met cassettes en dan wordt het een hele romslomp, terwijl nu kan je dat opnemen. Je kunt die gesprekken voor een stuk ook door een AI laten coderen. Welke thema's komen erin voor, welke woorden komen erin voor, op welke momenten, zodat het ook echt als bron ontsloten kan worden. En ik denk dat dat de rijkheid is die we nu hebben, dat we die mondelinge geschiedenis kunnen zien als meer dan gewoon anekdotes. Absoluut. En dat je het ook online kunt zetten, dat het meteen ontsloten is. Dat iedereen daarbij kan. Dat is zo fantastisch. Ja. Ik denk dat de grote... Want als zo'n enorme cassette of zo'n band, hoe heet dat, van een bandrecorder, ergens in een stoffige la in een archief ligt, ja, dan moet je dat eruit halen. Je moet de apparatuur hebben. Apparatuur blijkt verouderd. Het werkt niet meer. Dat is vreselijk. Ja. En nu kun je het gewoon direct online zetten. Je kunt nieuwe verhalen ermee binnenhalen. Ja. Je kunt het inkorten. Je kunt de hoogtepunten eruit halen. Je kunt mensen daarmee teasen om het helemaal te gaan luisteren. Fantastisch. Dat is een beetje de plannen die het Limburgs Museum heeft voor het opzetten van zo'n online museum. Hè? Net het soort aanvullen of het verrijken van die collecties. We zijn daar als instelling, als het Sociaal Historisch Centrum, zijn we daar zelf ook aan het denken. Hoe kunnen we de collecties die we hebben net ENSI binnengehaald, ook Sphinx, heel veel andere collecties, Zijactief, LLTB. Hoe kunnen we die verhalen aanvullen, aanreiken met persoonlijke verhalen van mensen, hè, die het hebben meegemaakt. We proberen dat nu ook te doen bijvoorbeeld met de fotocollectie van de LLTB. Brengt dat verhalen los, weten mensen hier meer over. En kunnen we die verhalen op een bepaalde manier vangen
En dan denk ik nog niet rechtstreeks als onderzoeker, maar meer vanuit de instelling als archief. Wat kan je nog vangen dat niet in die geschreven bronnen staat? Dan wordt het pas echt interessant. Ja. Als het gewoon een replicatie is van wat ook al geschreven is in de bronnen, dan is het dan ondersteunt het natuurlijk, maar dan is het voor mij minder interessant, dat ik denk aanvulling. Ik vind wel dat de oral history altijd, en dat heb ik bij Krapul wel heel erg gemerkt, want Krapul is natuurlijk voor dat hele grote deel waarvan Knotter zegt dat gaat helemaal niet op de Stokstad. Dat komt vooral uit de archieven, want daar kan ik ook geen mensen over spreken, want die waren er gewoon niet meer. Wat je dan ziet is dat de oral history kleuring geeft aan het verhaal. Dus ik heb het drama, de tragedie van die verpaupering van die buurt heb ik beschreven tot 1945. En dan komen er opeens de gesproken bronnen. De oral history, die geeft dan kleur aan het verhaal. Die vertellen eigenlijk precies hetzelfde. Als Knotter daar nou kritiek op had gehad, had ik dat begrepen. Want ze vertellen eigenlijk precies hetzelfde, maar zij vertellen het uit eigen ervaring. Ja. En dat vind ik zo ongelooflijk waardevol. Ik kan me voorstellen dat een wetenschapper zegt van ja, dat weten we al. Maar dat maakt het nou juist. Want daar zie je ook hoe zij het hebben ervaren. De persoonlijke tragedie. Ja. En hoe ze daar nu nog onder lijden. En de hartverscheurend. En ik heb met tranen in mijn ogen die interviews zitten afnemen. Ja. Mensen vragen ook wel eens, ja, maar je bent heel verontwaardigd. En dat mag dan ook al niet van de wetenschappers, dat ik zo verontwaardigd ben af en toe. Ja, ga er maar eens bij die mensen zitten hoor. En ga maar eens horen hoe ze zijn misbruikt door de nonnen. En dat heb ik allemaal niet opgeschreven. Maar dat is dus ook allemaal gebeurd. Hoe ze daardoor in de prostitutie verzeild zijn geraakt of dat soort dingen. Of aan de betelstaf zijn geraakt. Hoe ze daardoor... ik heb gisteren nog een vrouw gesproken. Die heeft sinds 2 jaar eindelijk een vriend. Die kon niet. Die is destijds mishandeld. Eerst door de moeder en later door de vent. En die is op de 35 gescheiden. Die wilde nooit meer een kerel in haar leven. Ja. En nu is ze eindelijk gelukkig. Maar pas nu ze 72 is. Ja, in plaats van een diep menselijke context bij wat anders droge verhalen in bronnen zouden zijn. En op die manier snap ik het wel. En wat ik bedoelde met exact dezelfde informatie, ik bedoel net dat de verrijking zit in die persoonlijke ervaring, in hoe dat zij het hebben ervaren, hoe dat zij het hebben meegemaakt. Want als je cijfers geeft van werkloosheid stijgt, sociaal econoom of een socioloog gaat dat bekijken en ziet een grafiek. Maar achter die grafiek, daar zitten diep droevige verhalen. Ja, er is een hele mooie studie verschenen over het Bosstraatkwartier. Ik ben vergeten hoe die auteur heet. Maastrichtenaar, volgens mij. Volgens mij is hij ook nog actief hier in het circuit. Prachtig, maar het gaat wel heel erg naar de statistieken toe. En dan denk ik, ik zie dan het verhaal niet. En ik word daar als journalist een beetje kriegel van. Want ik wil dat verhaal zien. Ja, ik snap dat, maar het is een andere insteek. Hè? Ja, nee, dat is ook zo. Ik werk graag met cijfers. Ik ben nog heel ouderwets erin. Ik ben positivistisch. Voor mij betekenen cijfers iets. Dat betekent niet dat de overheid en bedrijven niet kunnen morren met cijfers. Maar als ik kijk naar sterftegevallen, bijvoorbeeld in de middeleeuwen, en ik weet dat die bron is opgesteld om geld binnen te halen voor de graaf, en ik denk, ze hebben hun best gedaan om zoveel mogelijk doden te registreren, dan ben ik niet van de school die zegt, cijfers kunnen ons niks vertellen. Nee, het weerspiegelt een werkelijkheid. En soms heb je niet meer. Ik denk het mooie aan moderne geschiedenis is dat je die bronnen wel hebt. Alleen moeten onderzoekers er meer van bewust zijn. Ik denk dat dat ook gebeurt. Kijk naar het project, nogmaals bij de Open Universiteit en wat Centre Ceramiek doet. Deze bronnen zijn er gewoon. Die mensen zijn rondwandelende bronnen. Dat betekent niet dat ik ze wil beperken tot dat, maar maak er gebruik van. Hè. En dan toont zo'n boek als dit aan, maar ook het vorige boek, toont aan wat een rijkdom dat daarin zit. Wat mij opviel aan het boek... om het Kleine interventie, want het is, ik wil niet een misverstand laten bestaan dat ik tegen cijfers zou zijn, want ik heb ze zo ongelooflijk dankbaar gebruikt bij Krapul. Zonder die cijfers, zonder die rapporten, daar is mijn hele boek op gebouwd. En die oral history is echt alleen maar een illustratie bij de cijfers. Ja. Dus ik ben er absoluut... Ik heb er Gerard Omes, de scriptie van Gerard Omes over het Stokstad in 1952... bleek mijn oude leraar aardrijkskunde te zijn. Dat wist ik helemaal niet. De scriptie die lag hier bij de SACL, die was zoek. Kon niemand meer vinden. Ik heb hem boven water weten te halen via Rolf Hakheng, want dat bleek een neef te zijn van Gerard Omes. En Rolf had hem, godzijdank, nog thuis op de plank staan, heeft hem gekopieerd voor mij en hier weer op de plank gezet. Briljant onderzoek. Gerard Omes had precies dezelfde vragen als ik had. Maar Gerard Omes was een wetenschapper en geograaf, dus dat was zijn eindscriptie. En die heeft enorm in de cijfers, maar die is bij het armbestuur en bij het ziekenfonds en weet ik veel wat allemaal. Overal die cijfers, de sociale raad, is die overal die cijfers gaan turven en hoeveel armen.
waanzinnig. Ik heb hem eigenlijk op aandringen van mijn redacteur te weinig credit gegeven. Want het is eigenlijk de backbone, de ruggengraat van mijn boek geworden. Ja. Maar het is een secundaire bron, zei mijn redacteur. Dus dan moet je een beetje wegduwen en doe dat maar aan de verantwoording. Maar ik had hem gigantisch erin geschreven. Ook omdat ik het een ontzettend sympathieke man vond. En omdat ik dat dan ook wel weer fijn vind dat mijn eigen petite histoire is. Dat mijn aardrijkskundeleraar was die kan tegenkomen. Dus ja. Het is mooi om te zien dat soms dan vallen dingen zo in de plooi. Een soort van serendipiteit. Dat je denkt, dit zat er eigenlijk al voor een stuk eerder in dan dat je zelf beseft. Dat is wel heel... Maar ik wil u wel geruststellen. Hè. Ik ben ook deels verbonden aan de universiteit hier in Maastricht. Daar wordt best veel ingezet op wat eigenlijk mondeling geschiedenis is. Ze leren ook interviewtechnieken. Ik weet dat ze hebben een digitaal studieslab is ook bezig met meer de technische kant. Hoe neem je zo'n gesprekken op? En een van de dingen die ik mij herinner, toen ik nog journalistiek studeerde, is ook hoe kan je iemand op zijn gemak stellen op het moment dat je zo'n interview afneemt. En dat is ook een van de dingen die ik wou vragen, dat dan terug iets meer over het boek gaat. Hè. Je hebt dan 30 mensen geïnterviewd. Hoe begin je daaraan? en leg het uit op een manier dat als iemand zelf dit soort van onderzoek ook wil doen, dat het als een handleiding kan dienen. Oké, joh. En moeten we het dan hebben over Krapul of Jecotier? Jecotier was een fluitje van de cent. Ik denk dat Krapul dan interessanter is. Ja, omdat natuurlijk Krapul al bestond, dat maakt Jecotier makkelijker. Ja, en omdat Jecotier toch net ietsje recentere geschiedenis is en nog veel makkelijker mensen zijn te vinden. Ja. Bij Krapul was het ontzettend gedoe. Ik heb dat heel lang voor me uitgeschoven, ook omdat het was zo'n waanzinnig langdurig onderzoek. Ik ben er 3 jaar mee bezig geweest, dat ik het... en ik vond zoveel materiaal, dat was echt... schrijversgeluk zeg ik wel eens, maar het was een goudmijn. Het Stokstraatkwartier is legendarisch geweest, altijd in de geschiedschrijving. Journalisten, onderzoekers, politici, ze hebben er ongelooflijk veel en echt vanaf 1840 over geschreven en over gezegd. Dus ik heb het onderzoek gecompartimenteerd. Dat moest wel, want ik werd helemaal gek. Dus ik heb eerst 1840, 1870 globaal gedaan, 1870, 1900. Nou, zo heb ik het helemaal opgehakt. En toen kwam ik bij de Tweede Wereldoorlog. Dat moest ik ook allemaal nog even beschrijven. En toen dacht ik, maar nu kom ik in de periode dat ik eigenlijk mensen zou moeten interviewen. Ik had alleen maar het dagboek van Pater Castorius, die dan precies begint in 1945. En van nu moet ik daar mensen bij gaan zoeken. En er zijn wat stuiverrobannetjes hier in Maastricht verschenen, waarin gepretendeerd wordt dat er ook mensen voor zijn geïnterviewd. Bij 1 boek heb ik dat geanalyseerd, waren 2 mensen geïnterviewd. Toen ik aan de Stokstraatbewoners ging vragen, kennen jullie die mensen? Nooit van gehoord. Dus ik vrees dat hier toch een hele dikke duim bij te pas komt. Maar dat weet ik niet zeker. Maar in ieder geval, ik kon ook niet zomaar iemand vinden. En via Facebook, ik was toen ook niet zo actief op Facebook. Als je zomaar een oproep doet, dan kom je niet aan mensen. Daar reageren mensen niet op. Ik weet niet hoe dat werkt, maar daar reageren mensen niet op. Ik vond online een interview met een bouwvakker, Harry Paulussen, die verontwaardigd was omdat ze bij een enquête of zoiets van de gemeente over de buitenwijken en de historie van de buitenwijken weer werden genegeerd, weer niet werden gehoord. En die had een brief op poten geschreven, had 40 jaar bij de vakbond gewerkt, want dat kon hij dus wel. En die had een brief op poten geschreven. En die kreeg toen een podium op Zicht op Maastricht, geloof ik. En daar kon hij zijn verhaal even vertellen. Kort interview. En ik heb Harry Paulussen gevonden. En ik heb gezegd, ken jij nog mensen uit de Stokstad? Ja joh, jong, die moet hij allemaal. En ik zei van, kun je er een paar vinden? En toen zei hij van, ik ben voor de vakbond, ben ik 40 jaar lang alle deuren af geweest om de contributie op te halen. Ik weet nog precies waar ze wonen. Ik ga er wel een paar verzamelen. En hij heeft er 4 verzameld. En ik kwam dus bij Harry Paulussen thuis. En dan zat Corrie Kempeners, Frans Martens, Nol Voorst en Harry Paulussen zelf aan een tafel. En ik ben daartussen gaan zitten. Ik heb mijn iPhone, mijn opnameapparaatje aangezet. En ze begonnen te blazen. En ik heb niks meer gezegd. Ik heb een spoedcursus Maastrichts dialect leren spreken, want ik was het helemaal kwijt na 40 jaar. Maar ik kreeg er allemaal woorden als alle bonheur. Nou, dat had ik al 40 jaar niet meer gehoord. Ik wist helemaal niet dat dat woord nog bestond. En je leert ook meteen weer om het lekker sappig uit te spreken. Ja. Maar ik kreeg er geen woord tussen.
Dus ik heb alleen maar dat bandje laten lopen. En uiteindelijk heb ik ze alle 4 afzonderlijk nog een keer opnieuw geïnterviewd. Maar het was een heel mooi begin. Maar het was tegelijkertijd, beschuldig ik ze van iets, daar heb ik ze nooit naar gevraagd. Ik had het gevoel dat het tegelijkertijd een ballotage was. Dat ze daarom met z'n 4 daar zaten. Ja. Dat ze wel wilden weten wat voor vlees in de kuip hadden. Ja. Want ze zijn zo vaak bedonderd door mensen, door autoriteiten, door, ik wil niet zeggen door journalisten, maar onderzoekers, die dan wel langskomen met ze praten, maar vervolgens niks opnemen van wat zij hebben gezegd. En dus er is gelegitimeerd wantrouwen. Dus daar moest ik even doorheen. Ja, en toen is het balletje gaan rollen. Dus via die connecties, die 4 mensen, heb ik al die andere mensen gevonden. En uiteindelijk heb ik er, ik denk, iets van 30 gesproken bij het Stokstraktotier, waarvan ik er, geloof ik, 16 sprekend heb opgevoerd. Ja. En daarvan zijn er inmiddels al 6 ons op de een of andere manier ontvallen, of dement geworden en niet meer aanspreekbaar, of in een verzorgingshuis en alleen maar bedlegerig. En 2 zijn er inmiddels overleden. Ja. Dus het was wel ook op de valreep. Het was precies op tijd. Ja, voor veel van die verhalen zal dat zo zijn. Hè? Zit er eigenlijk een tijdsdruk op? Dat is nu een onaangename manier om te zeggen dat die mensen die zijn er binnenkort niet meer. Dat gaat voor een heel aantal verhalen zo. Hè? Niet alleen dit en zeker niet alleen voor alleen Maastricht of alleen Limburg. Bij Diekerkwartier was het dan natuurlijk een pak makkelijker, omdat je al goede PR had. Hè? Dat maakt het makkelijker om mensen te benaderen. Ja. Maar hoe zorg je ervoor, gevoerd een gesprek met iemand of meerdere gesprekken? Kan een aantal uren duren misschien. Hoe destilleer je dat dan naar inhoud voor zo'n boek? Hoe werkt dat? Nou, ik realiseer me nu dat ik nog niet echt antwoord heb gegeven op je vraag, want je wilde een handleiding. Hoe doe je dat? Ja, nee, want het is wel belangrijk. Want dat was de ballotage. Aan dat interview had ik eigenlijk helemaal niks. Alleen maar wat ideetjes van wat ik nog verder kon doorvragen. Ik moest ze allemaal overdoen, want ze zaten allemaal door elkaar heen te kwaken. Ze hebben allemaal het hoogste woord en 2 waren er hardhorend, dus die zaten ook heel hard te praten. En dan gingen die andere 2 daar weer overheen. Het was heel schattig en het was heel erg leuk. Ik heb helemaal een kriek gelachen. Maar ik moest de interviews wel allemaal overdoen. Maar dat was fijn, want ik kon meteen de diepte in. Maar wat ik toen heb gemerkt, er zitten dus mensen die vroeger vreselijk beschadigd zijn geworden. Die vreselijk op een misselijke manier eigenlijk zijn behandeld hun hele leven lang door de gemeente en de instanties. Dus waar het om gaat is vertrouwen. En waar het ook heel erg om gaat is dat je echt wil horen wat ze zeggen. Ja. Dus je hebt een hele dienende rol als journalist. Het is, ik wil niet zeggen je zet het apparaatje aan om op te nemen en je gaat achteroverleunen en luisteren. Je moet ze natuurlijk wel een beetje prikkelen, voeden, iets doorvragen. Maar het is vooral doorvragen. Ja. Dus laat de verhalen maar komen. Misschien kun je er 90% niet van gebruiken. Maar die 10% zijn bijzonder waardevol. Ja. En die 90% geven jou wel weer aanleiding om nog eens een keer te bellen of nog eens een keer langs te komen. Maar het gaat om vertrouwen en dat je ze ook echt wil horen. En dat je op de een of andere manier... Ja, dat er oprechtheid is. Oprechtheid. En dat was hier heel erg belangrijk. Want ze zeiden hier van... er is er niet zo ene die weer van die vreselijke verhalen over is geschreven het of Krapul zien. Uiteindelijk is het boek Krapul komen te heten in overleg met hun overigens. Maar dat beschouwen ze nu ook wel een beetje als een geuzennaam. Ja. Maar die garantie moest ik ook wel geven. En dat op de een of andere manier, dat kun je niet geven. Maar op de een of andere manier heb ik hun vertrouwen gewonnen daarin. En dat is denk ik wel het allerbelangrijkste. Ja, en ze zijn nu godsonmogelijk blij met het boek, omdat het, wat ik ook zeg, het is een soort monument geworden voor deze mensen. Ja, dat versterkt trouwens nog mijn vraag die ik daarvoor stelde. Hè? Ja. Je wint dat vertrouwen, er is oprechte interesse. Je geeft net ook aan, misschien kan je 90% niet gebruiken. Die 10% die je dan wel gebruikt is heel belangrijk. Je hebt een enorme verantwoordelijkheid om het verhaal dan ook correct te vertellen. Ja. Hoe destilleer je dan die gesprekken, zeker als er maar 10% overblijft, naar inhoud voor zo'n boek? Ook op een manier die respectvol is ten opzichte van de mensen die je hebt geïnterviewd. Dat is het allerbelangrijkste, maar dat is een enorme klus geweest. Ik heb dat hele stuk van na 1945, de hoofdstukken waar deze mensen in voorkomen, heb ik tot 3 keer toe geheel herschreven. En ik heb ook herschikt. Dus het waren eerst 7 hoofdstukken of zo, toen werden het er 5. En toen heb ik hoofdstuk 5 naar hoofdstuk 2 gewisseld. En toen heb ik het weer uit elkaar gehaald. En uiteindelijk heb ik het 3 keer totaal opnieuw geschreven. Wel eigenlijk met dezelfde quotes. Maar als je alleen al de volgorde van de quotes achter elkaar, die kunnen
tendentieus zijn. Ja, tuurlijk. En ik heb een hele zorgvuldige afweging moeten maken. Over wat ik wel ging vertellen en wat ik niet ging vertellen. Ik was me zeer ervan bewust dat ook in al die flutromannetjes... het zijn nu niet eens romannetjes, het poogt non-fictie te zijn... of het beweert non-fictie te zijn... daar ligt heel erg de focus, zelfs in zo'n boek als Pieke uit de Stokstraat... waar die mensen toch wel nog van houden. Ik heb het gelezen. Dat tendeert toch naar dat stigma, dat bevestigen van dat stigma. Het was krapul en er zaten allemaal criminelen. En er zaten heel veel hoeren, heel veel prostituees. Sorry, ik gebruik het woord hoeren nooit. Nu wel. Was een hoerenbuurt, zo werd het wel gezegd. Ik gebruik altijd het woord prostituees iets respectvoller. Ik ben bijvoorbeeld nagegaan of het een hoerenbuurt was. Ik heb gevraagd aan die mensen, noem mij alle prostituees die je kent. En we kwamen op 10. Ik zeg van, nou weet je wat, we zijn er vast 2 vergeten. Dat was met een groepje van 4 trouwens. We zijn er vast 2 vergeten, we maken er 12 van. In die tijd, in 1952, woonden er 1200 mensen in die buurt. Dat betekent dat dus 1% in de prostitutie was. Mogen we het dan hoerenbuurt noemen? Ja. Ik ben gaan zoeken in de kranten naar criminele daden. Mensen die zijn gearresteerd voor heling. Dat gebeurde nog wel eens. Er werden bezoekers van prostituees werden beroofd. Er waren 2 of 3, 4 bendetjes actief, korte tijd, zijn allemaal opgepakt. Dus dat heeft ook helemaal niet lang geduurd. Er zouden allemaal lijken zijn gevonden van mensen die hun leven niet zeker waren in de Stokstraat in het kanaal. Ik heb wel geteld 1 lijk gevonden dat misschien een slachtoffer zou kunnen zijn van, maar dat zou net zo goed uit Luik hebben kunnen meegevoerd zijn. Dus ik kon het allemaal niet vinden. Dus ik vond het mijn verantwoordelijkheid om, ook al kreeg ik soms verhalen te horen, ik kreeg 1 heel stoer verhaal te horen van, er was vroeger een warenhuis in Wijk, dat Wiek, moet ik geloof ik tegenwoordig zeggen. Ja. Wiek? Ik vind het heel raar. In Wiek, oké, dat snap ik. Maar goed, in Mausen heette dat. Mijn moeder heeft er nog gewerkt. Dat was een prachtig warenhuis, zoiets als Schunk Heerlen, zo'n warenhuis met maar 1 vestiging. En Frans, ik zal zijn voornaam alleen maar noemen, het is ontzettend van ja, maar die vertelde een heel stoer verhaal van ja, toen was daar een inbraak en de dag daarna liep de ganse Stokstraat in een kleier. Ik zeg, en Frans, en hoe weet je dat zo goed? Ja, wat dingste. Dus hij had dat gedaan. Maar ik heb dat zitten zoeken in de kranten. Ja, misschien is het wel gewoon een stoer verhaal. Ik heb het nergens kunnen terugvinden. Ja. En dus ik ben daar... Ja, ik ben daar dus heel kritisch mee omgegaan. Ik dacht, ja, er is zo vaak de nadruk gelegd op dat negatieve. Ik wil nu eens laten zien hoe die mensen echt hebben geleefd. En dat daar ook criminelen soms zaten. Dat ze in hun wanhoop, in hun armoede... af en toe wel eens buiten de lijntjes hebben gekleurd. Ja, ik vind dat zeer te rechtvaardigen. Ja. En zeer begrijpelijk. Dus daar ga ik niet de nadruk op leggen. Ja. Want dat is al vaak genoeg verteld. Ja. Ik wil nu eens vertellen hoe deze mensen zo arm waren, al generaties lang echt de armoede ingedreven waren. Maar eigenlijk, want dat hoorde ik overal, in keurige armoede leefden. Ja. Dus ik dacht, ja, dat moet in ieder geval ook belicht worden. Dus ik heb al iets van die criminaliteit en iets van die prostitutie heb ik de revue laten passeren. Ja. Maar ik heb het gedoseerd. En dat was heel erg belangrijk. De juiste dosering vinden. En dat was dus dat werk met dat 3 keer herschrijven. Ja. En uiteindelijk zijn er ook 2 hoofdstukken uit verdwenen. Ik heb natuurlijk eindeloos veel meer materiaal. Maar dat was... in mijn ogen, maar dan ben ik wel de jury. De rechter en de jury en de advocaten, weet ik veel wat, allemaal tegelijkertijd. Dat is mijn oordeel. Maar ja, dat is mijn gewetensvolle taak die ik moet verrichten als journalist dan. Ook om die mensen te beschermen. Want ik heb ook verhalen gehoord over een vrouw die in de prostitutie terecht is gekomen. Maar gewoon vreselijk is misbruikt door de nonnen vroeger. Ja, en haar familie die vond het vreselijk dat haar naam weer door het slijk werd gehaald. Ja. En ik zei van, ja, maar dat heb ik absoluut niet gedaan. En die zeiden ook, en dat vond ik wel heel erg ontroerend. Kijk, voor iedereen was het een veulhoor, maar voor ons was het een hele lieve tante. Ja. Zo is dat natuurlijk ook. Ja. Als ze 's avonds thuis komt, is het gewoon een lieve tante. Ja. Dus, wordt vaak vergeten dat mensen vaak ook gewoon het slachtoffer zijn van omstandigheden. Ja. En proberen te overleven. Dat is voor mij altijd het mooie geweest aan sociale geschiedenis. En dat is ook waarom dat ik dit soort van boeken heel erg op prijs stel.
ik heb eigenlijk mijn buik vol van geschiedenisboeken die gaan over koningen en keizers, zeker. prinsessen. Ja. En ook tentoonstellingen die daarover gaan. En dat betekent niet dat mensen geen hard werk doen om zo'n boeken te schrijven. En natuurlijk moeten die gebeuren. Maar wat mij het meest interesseert is hoe dat 99% van de samenleving... Precies, de verliezers van de geschiedenis. Niet de winnaars. En dat is vaak gewoon proberen te overleven. Zeker tot de moderne welvaartsstaat. De meeste mensen hadden het niet breed, waren niet in de beste gezondheid. Kindersterfte was, zeker hier in Limburg, heel hoog. Ja. Dat zijn allemaal trauma's die voor een stuk ook nog doorleven. Ja, zeker. Zeker in de gebieden waar dat steenkoolmijnen hapsnap gesloten zijn. En hier in de buitenwijken. Heeft nog heel veel impact. Dus in dat opzicht is het heel, heel mooi om te zien dat dit soort van boeken geschreven kunnen worden en succes hebben. En tegelijkertijd ook de verhalen van die mensen. Ja, er zit een soort van heroïsme in gewoon overleven en het beste maken van je omstandigheden. En dat wordt vaak niet gezien. Vaak wordt gezien wie maakt een grote uitvinding, wie verdient er heel veel geld, wie is een grote industrieel, wie is een grote politieke stem. En dit soort van mensen worden heel vaak vergeten. Nee, maar ook de trots van deze mensen. Ze zijn allemaal zo ongelooflijk trots. Ja. Omdat ze hebben zichzelf toch uiteindelijk aan de haren uit het moeras getrokken. Ja. En ze zijn zo ongelooflijk trots, ik schrijf het ook in mijn boek, op hun kinderen en op hun kleinkinderen die ze een beter leven hebben kunnen geven. Ja. Er zijn er ook heel veel, die wilden niet in het boek. Want die wilden niet dat hun kinderen en kleinkinderen wisten hoe miserabel ze zijn opgegroeid. Ja. Ik sprak Elisa, niet voor het Jacob-kwartier weer, die had ik ook over het Stokstraat-kwartier geschreven, want ze kwam veel in het Stokstraat-kwartier. En die zei, och, het was zo'n ellende. En dat was zo'n diepe zucht die uit haar tenen kwam. En ze is 80, weet je. 81, dat is verdomme meer dan 60 jaar geleden. Ja. Och, het was zo'n ellende. Ja, ik krijg dat tranen van in mijn ogen. Ja, snap ik. Ja. Nou ja. Ja, ik snap dat. Er is een belangrijke vorm van schaamte, spijtig genoeg, die komt bij armoede. En ik denk in dat opzicht is het boek ook interessant als parallel met mensen die het nu nog altijd niet heel breed hebben en in slechte omstandigheden wonen. Ook in Nederland nog altijd, spijtig genoeg. Ja. Er zit toch een bepaalde continuïteit in hoe dat de maatschappij is opgebouwd. En de onderkant van de maatschappij zal altijd blijven bestaan in meer of mindere mate. Het is deel van het systeem. Piketty schrijft het. Hè? Ja. Dus het is deel van het systeem. Ja. De rijken kunnen rijk zijn omdat er armen zijn die we arm houden. En het werkt door in de mijnen, derde generatie armen. Ja. Maar hier in de buitenwijken precies zo. Ja. Er zit een enorme kloof. Dus, wat anders is dat het niet meer in de kern van de stad zit. Hè? Als je kijkt, Jakerkwartier nu is echt... het is naar de randen gedreven. Grandeur, we hoeven het niet meer te zien. Dus ik heb laatst... sorry, ik ben een beetje verkouden aan het worden. Ik heb laatst de burgemeester, nieuwe burgemeester mogen rondleiden. Wim Hillenaar op voorzet van de SP. Want alle fracties mochten een middag vullen met de burgemeester. De SP zei meteen van, dan moet Frank Bocquer komen met Krapul. Dus ik heb hem rondgeleid door het Stokstraat-kwartier. En ik heb hem gezegd, Wim, in godsnaam gebruik nooit meer die vreselijke term chic en schoen. Want het is sowieso een beetje bespottelijk. Maar het is voor die mensen in de buitenwijken, voor wie het helemaal niet chic en schoen is het elke keer weer een klap in hun gezicht. Ja. En toen zei hij ook van, Frank, dat wist ik al voordat ik hier kwam, dat hier niet alles chic en schoen is. Ja. En dus je boodschap is overgekomen. Nou, dat vind ik heel fijn. Dat is een hele stap naar voren ten opzichte van de vorige burgemeester. Ik denk dat waarschijnlijk... Het hoeft niet noodzakelijk de missie te zijn van geschiedenis, maar ik denk dat dat wel de kracht is van geschiedenis, is om dingen in perspectief te zetten en ook voor een stuk een les te zijn voor hoe moeten we het dan vandaag doen? Hoe zorgen we ervoor dat we niet dezelfde fouten maken die we in het verleden gemaakt hebben? En vaak wordt die les niet geleerd of hebben mensen een heel hard hoofd erin dat die les geleerd wordt. Maar wat ik het mooie vind aan deze twee boeken is dat... vaak zeggen we moeten leren van de geschiedenis en dan kijk maar eens wat er in de Tweede Wereldoorlog is gebeurd. Maar deze boeken werken eigenlijk door tot nu. Ja. Want het is wat dat betreft ook echt nog levende geschiedenis. Die mensen in die buitenwijken, die leven nog met de gevolgen van hun korte tijd. Slechte gezondheid, laag inkomen, geen opleiding, alleen maar lagere school, een VGLO, zoals dat dan heet, een parkeerstudie tot hun 14e, tot ze klaar waren om de fabriek ingejaagd te worden.
Dus dat leeft nog. Maar ook van het Jeka-kwartier, dat leeft ook nog. En die segregatie die eigenlijk is ontstaan, die kloof tussen arm en rijk en de armen naar de buitenwijken en in het Jeka-kwartier, Pieter, ceramiekterrein. Ja, daar is het chic en schoen. Ja, dank u wel. Maar dat is een etalage. Ja. Het is maar een etalage. Ja. Als mensen nu zelf aan de slag willen met mondelinge geschiedenis of in navolging van dit boek zich geïnspireerd voelen, welke verhalen zijn er nog die het ontdekken waard zijn? Naast Jeka-kwartier bedoel je? Naast Jeka. Nou, ik zou je nog sterk vertellen. We hadden zondagavond een lezing in het Pesthuis. En ik had al gezegd van jongens, ik heb de foto's uit alle hoeken en gaten moeten trekken, want de archieven hebben beroerd weinig foto's van die brisante periode van de jaren 60 en 70. Terwijl mijn boek bewijst dat Provo bijvoorbeeld hier heel belangrijk was en een enorme invloed heeft gehad op de Amsterdamse Provo's. En er zijn er bijna geen foto's van. Help. Dus ik heb ze uit alle hoeken en gaten moeten trekken. Veel uit privécollecties. Ja. Gelukkig mocht ik ook een hoop foto's gebruiken van Frits Widdershoven. Ik ben hem eeuwig dankbaar. Die ook allemaal uit zijn archief heeft opgedelft, terwijl hij volgens mij toch een beetje worstelt met zijn gezondheid. Fantastisch. Dus ik had een fotopresentatie met wel 125 foto's. Dat is 2 keer zoveel als bij de Stokstraat. Dus ik had al gezegd tegen de mensen van ja, ik ben bang dat mijn fotopresentatie, want die gaat dan in carousel achter mij door, terwijl ik zit voor te lezen uit het boek en anekdotes zit te vertellen. Ik ben bang dat die fotopresentatie zo geweldig is dat jullie alleen maar naar de foto's zitten kijken en dat ik jullie aandacht kwijtraak. Dus misschien moet ik eigenlijk maar gewoon in de zaal gaan zitten en met jullie mee gaan kijken. En dan kijken of er verhalen komen. Ja. En ik ben dus klaar met die lezing. En dan zegt de mevrouw in het vragenrondje: meneer, waarom doet u dat niet? Waarom gaat u niet gewoon een avond organiseren met alleen maar die foto's, met alleen maar mensen die daar verhalen over kunnen vertellen? Ik zeg, mevrouw, ik ga meteen doen op het moment dat ik de garantie krijg, dat ik een zaal krijg met mensen die echt dat hebben meegemaakt. Ja, en dan word ik helemaal knettergek. Maar Wim Hupperets zat ook in de zaal. En ik zeg, misschien moet u dat even vragen aan meneer Hupperets, want die is ook bezig met oral history en Maastricht Museum. En Wim kwam naar me toe, die wilde ook een boek en die wilde het gesigneerd hebben. En die zegt van Frank, kunnen we daar niet iets mee? Kunnen we niet bijvoorbeeld in het Maastricht Museum Café Crazy Pie gaan nabouwen en daar mensen gaan organiseren? Dus kun jij niet, dan ga je daar 3 maanden zitten. Ik zei, oké, als jij even een huis voor me koopt, prima. Maar want, om daar elke dag uit Bussum op en neer te komen. Maar goed, hij zei meteen van, en ik heb een afspraak met hem vrijdag, dus daar gaan we het er vast over hebben. Er zijn nog zoveel verhalen te vertellen. Wat ik zei, ik heb maar 30 mensen geïnterviewd. Als ik 30 anderen had geïnterviewd, had ik andere verhalen gekregen. Andere anekdotes, maar dezelfde grote verhaallijn. Ja. Ja, die anekdotes zijn er. Ik heb al een eerste afspraak gehad met Lux Provo, Iris de Leeuw. Ik wist niet dat ze nog bestond. Op een gegeven moment zag ik dat ze me volgde op Facebook. En ze zit in Zeeland, daar heb ik een caravan staan. Dus ik ben er even naartoe gereden. Ik heb een middag genoeglijk met haar zitten praten. Ook fantastische foto's van haar gekregen. Zij blijkt recent aangekocht door het Rijksmuseum. De Lux-beweging, dus die Maastrichtse exclusieve Provo-beweging Lux, die wordt nu gezien als een belangrijke kunststroming in de jaren 60. Okay. Die een missing link is tussen Cobra en nog iets, pop art misschien, weet ik niet. Ja. Dat ben ik vergeten. Ja. En daarom heeft het Rijksmuseum alles van haar gekocht wat zij nog heeft. En dus daar heb ik al een afspraak mee gehad. Ik ga met een paar andere mensen. Ik heb vrijdag een afspraak met Pierre Zende. Want die heeft hier in de Bernardenstraat in de krottentijd, de tijd van de krottenwijken, heeft hij zijn panden gekocht. Is hij zijn sportschool begonnen. Wist ik niet. Ik dacht dat dat later was. En hij is live in kicking. Hij heeft prachtige foto's. Dus hij komt maar langs. Dus dat wordt ook weer een verhaal. Ja. Dus ik denk dat dit boek een enorme staart gaat krijgen. Oké, mooi om te horen. Dus maar je vroeg iets anders. Je vroeg, zijn er nog meer verhalen te halen? Ja, er zijn altijd meer. Alles is een verhaal. Ja. Ik heb gisteren een afspraak gehad met Indra Monen, fotograaf die prachtige foto's heeft gemaakt van de Stokstraatbewoners. Ik heb een idee, dat ga ik niet verklappen. Ik heb een idee om een beetje zoals Werner Mans, die serie, maar dan met actuele foto's die nu gemaakt zijn. En dan dat zij die prachtige foto's maakt. Zij maakt foto's met zo'n glasplatencamera. Fantastisch. Stefan van Vleteren in het kwadraat zo ongeveer. En dan ga ik heel bescheiden die mensen bellen en hun verhaal optekenen. En dan gewoon in een klein kolommetje. Want ik vind dat die foto's dan
het verhaal moeten doen eigenlijk. Maar je moet dan net weer wat meer weten. Ja, een waanzinnig project. Lijkt mij geweldig. Maar er zijn zoveel verhalen. Er zijn zoveel... Bij de presentatie komt er een meisje... Nou, het zal een vrouw zijn geweest. Een zachthuis meisje. Die heet Nuria. Ik zeg, waarom heet jij Nuria? Wat is dat voor raar naam? Want ik moet die naam opschrijven. Echt nog nooit voor. Ja, het is Portugees. Mijn ouders waren hippies en die zaten in een commune in Portugal. En die hebben mij toen maar Nuria genoemd. Later kwam ze nog met een boek voor haar zus. En ik zeg, heeft die ook een rare naam? Nee, die is gewoon Barbara, want die is hier geboren. Geweldig. Maar zij bleek de dochter te zijn van galeriehouder Boy Lomme, die in de jaren 1968 een waanzinnige kunstmanifestatie heeft gedaan met blote meisjes. Er staat een prachtige foto van in het boek van Frits Wittershoven. Die was erbij, die kon er ook nog met veel smaak over vertellen. En zij zegt, ja, dat was mijn vader. En die heeft er ook prachtige verhalen over verteld. Ik ben bang dat ik Nuria binnenkort ook een keer moet gaan opzoeken. Frank, ik vrees dat je nooit klaar gaat zijn met... Ik ben er bang voor. Het is misschien ook mooi. Het is zeker mooi. Een mooie tijdsbesteding. En zolang dat je het heilig vuur hebt om je erin te smijten, dan wens ik je heel veel succes. Dankjewel. Hartelijk dank voor dit interview. Dank je.